Wolter, de concerten zijn achter de rug. Hoe ging het? Ja, ik ben helemaal uit mijn dak gegaan. 2 keer volle Heineken Musicals. Ja, wat is het? 2 keer bijna 6.000 mensen, 12.000 man. Dus ja, het was leuk weer. Helemaal van ouds. Ja. En hoe was het nu om als eerste grote concert getrouwd te zijn? Ja, dat is een apart gevoel. Helemaal als je dan al je kinderen zeg maar, op die tribune hebt zitten bovenin. Ja, gewoon fantastisch. Heel leuk, heel leuk. Nou ja, we hebben per ongeluk een liedje opgenomen wat zowel voor Oranje goed is, wat zowel voor de Olympische Spelen goed is. En ik heb een primeur. Er komt eind september komt er een heel groot bierfeest richting Nijmegen. Zeg maar, het München bierfeest komt naar Nederland. Daar word ik het gezicht van. En daar is hij ook weer geschikt voor. Dus Viva Hollandia. We gaan volgende week al beginnen, dus spannend. Een leuke plaat, goede plaat hoor. Springplaat. Er komt een clip bij, hij komt op het album te staan wat 6 mei uitkomt. En ja, we gaan knallen met die plaat. We gaan heel Nederland op zijn kop zetten. Nou ja, ik ben natuurlijk al best wel druk bezig geweest met mijn concerten. Het album komt eraan. We zijn nu druk bezig met de voorbereiding van de theatertour. Dat moet in 2009 gaan beginnen. Ja, heel veel optredens dit jaar. Heel veel concerten, heel veel grote dingen, kleine dingen. En ik ben druk bezig, dus... Bijna elk jaar word je uitgeroepen tot de meest geboekte artiest van het jaar. Ja, behalve vorig jaar. Toen gingen die 2 uit Volendam, die Nick en Simon, die gingen er even overheen. Maar ja, terecht. Die jongens hebben 400 keer opgetreden. Dat is gewoon bizar veel. Ga je ze dit jaar weer overtreffen? Nee, ik doe de 300 en dan houdt het op. En dat is de laatste paar jaar al zo. Ik vind 300 zat. Ik weet niet eens meer hoe mijn wc er thuis uitziet. Ik kom bijna nooit meer thuis, joh. Het is verschrikkelijk.